Van de morgen petit moesten we op een soort plak een ruiten scrabben, want de temperatuur zakken. Want om 0 graden heen, dat krijgt tot boppen, maar onder groen weer de wel frost op een soort plakken. En verder weer mist en dichte mist. En dan komt de zinnen te vastzien en dan krijg je dit prachtige waar. Dus kook van de middag saboeten staan. Dat zal morgen oors wezen. Joen en vannacht. Joen eerst kans op mist of dichte mist. En verder hebben wij vannacht een temperatuur om het bij 0 graden heen, om het vriespunt heen. Eerst nog wel eens een wat frost onder groen. En dan vannacht verdwijnt stadig gewoon de mist omdat de wind onhelpt. Die wordt matig en krachtig. De krachtige wind in het kustgebied en komt dan uit de oostelijke richting mooi. En dan morgen, het wordt een koude dag, zeker van het gevoel, maar ik een kille dag, maar bewolking, misschien eerst in het watergebied nog een beetje zinnen. En dan valt uit een trog eens wat rein, of lichte rein, dan binnen ik flinke droge perioden. En de temperaturen, die liggen om het bij de 6 graden heen. Maar ik zei het al, het viel kouder aan, toch de sterke wind uit het oosten waai. Matig en krachtig, de krachtige wind in het kustwatergebied, misschien daar wel eens even betieden hut. Later, in de joentijd, in de nacht, ja, dan neemt de wind weer aan. Begin op naar het vooruitzicht. Toen is je bewolking uit en toch eens wat lichter rein. 6 graden, nog een koude dag. Dan op vrijdag 8 graden. Bewolking uit en toch wat rein. Sneeuw uit en toch eens wat rein. Maar ik denk meestal tijd zelfs droeg. Het zou wel eens een heel daldroege dag worden kennen. Ja, en het wetter stelt niet al te volle voor. Temperatuur op sneeuw zijn 10 graden. De wind wat meer naar het zuiden. En we moeten morgen maar weer even in het waarsjen.